ik vind dit verschrikkelijk. We waren een tolerante gemeente waar plek is voor mensen van allerlei soorten. We zijn een gemeente waar veel mensen van buiten komen werken. En plotseling zeggen we, één groepje is niet welkom. Omdat we denken dat er mogelijk wat overlast van sommige mensen zou kunnen komen. Ja, de politiek is landelijk maar ook lokaal in guur weer, zeg ik wel eens bijna. De verhoudingen zijn zodanig dat soms gaat het nog over de inhoud of gaat het over verhoudingen onderling tussen raad, college en burgemeester. En ik vind het eigenlijk diep triest. Hoe heeft het zover kunnen komen? Hier is eerst een besluit genomen, zoals Terneuzen de laatste jaren constant heeft gehad. Wij denken mee, wij brengen vluchtelingen onder. Er zitten ook vluchtelingen nu in het oude bibliotheekgebouw. Maar nu is er een plek waar de buurt echt tegen te hoop is gelopen. En daarom is het nooit goed om alleen naar de groep bewoners te kijken die er omheen zitten. Maar ook te kijken van, en daar is een raadslid gehouden om het algemeen belang in de oog te houden. Is hier het algemeen belang in het geding? En dan moet je ook inderdaad kijken hoe kun je tegemoetkomen aan bezwaren die er heersen in de buurt. Ja, daar zul je echt mee in gesprek moeten. En dan niet de schreeuwers de overhand laten geven. En daar lijkt het op dit moment in het politiek klimaat in Nederland wel op. Er gaan geruchten dat gemeenteraadsleden zich bedreigd hebben gevoeld. Komt dat juist door die schreeuwers? Ja, dat moet de gemeenteraad zelfleden zeggen. Maar het meest zichtbaar werd het met het raadslid van het CDA, Mobach. Die ziek was op de eerste stemming. En later eigenlijk de doorslag leek te geven. Dat was bij 15-15. Hij was voor de komst. Dus dan zou het 16-15 zijn geweest ervoor. En die heeft gezegd, de druk wordt zodanig op mijn familie, op mijn omgeving en op mijzelf, dat het bijna onmogelijk is om daarmee om te gaan. En dat vind ik wel een tekort op dit moment van de democratie. Dat allerlei mensen langzamerhand gaan denken, ja, is dat nog wel een plek voor mij om in die gemeenteraad te willen? Luisteren naar de bevolking. Ik ben er voor het volk, zeggen ze vaak. Ja, maar je bent niet de stem van het volk. Je vertegenwoordigt het volk, maar je moet een stem uitbrengen in het algemeen belang. Niet in het deelbelang van een groepje dat zich laat horen. Nou, dat algemene belang, dat wordt tegenwoordig wel heel vaak opzij geschoven voor een deelbelang van een groep. Hoe gaat het proces nu verder? Nou, ik denk dat de commissaris ook zal toetsen van hoe zit de wet in elkaar en wat heeft die raad wel conform de wet gehandeld. Vervolgens zal de commissaris denk ik ook wel vragen aan die raad. Ja, u geeft advies. Die is ook wel benieuwd zijn waarom de collegeleden niet de burgemeester in dit geval gesteund hebben. Een vertrouwensbreuk. De burgemeester heeft gezegd, ik kan het niet in overeenstemming met mijn geweten brengen dat het vertrouwen in het geding is. Want ik ben niet gesteund in wat ik zou willen. Nou, en dat moet de commissaris denk ik ook vaststellen of dat in het geding is of dat het alleen maar om deze ene kwestie gaat. Maar dan moet de burgemeester de afweging maken van kan ik daarmee leven of niet.